Mooi voort. Mooi haten. Meestal kun je samen een mooi fot likken tot wat hij meer krijgt bij. Ja, nou ja, we hebben een mooi feestje van het weekend. Hoenen we hebben ook al voor de 12e keer. En we hebben van de jongens hebben Q Music de Foute Party. Met DJ Nicky Lorenzo en Facebased Sherk. En Q Music zelf natuurlijk. En sneu en jongens hebben ook een beetje de rockmuziek. Dus hebben we Melrose, Harder, Stars Like Us. En sneu in de middags hebben we een gezellig matinee, dus gratis voor iedereen met zanger Bertus Sipma. Ja, en het is vooral rockmuziek dus wat je draait wordt? Ja, sneu en jongens wel ja. En ja, het feest heet Hoenenwebber Rock. Alleen er qua line-up door de jaren heen zit er ook totaal geen doel achter. We boeken van alles en nog wat, dat het maar leuk is. Er zit voor elk wel wat wils tussen dus. Ja, zeker. Ja. En dus we hebben een publiek, de omkrieten komen ze hier al hierheen. En nou, prutte jeugd, dus hartstikke mooi. En hoe laat barst het van de Janne los? Ja, van de jongens begint het om Jan uur. En morgen dan is vanaf 4 uur het matinee. En morgen begint het programma om jou wachten. En wat is nou het absolute hechtepunt van dit feest? Nou, het hele feest is een groot hechtepunt natuurlijk. Dus het is al, je kijkt wat roerige zomerfeesten. Er gebeuren wel gekke dingen die ik soms maar beter net op televisie zien ken. Dus ja, ik zou zeggen, kom vooral, want het wordt een hele mooie ervaring.